De dames van Boulevard, mag ik dat zo zeggen? Ja. De vrouwen van Boulevard. Nou, even voor de camera. Stel je mezelf even op een... zit ik meestal thuis, dus die wil ik ook wel mooie weten. manier voor, Zeesters. Zullen we deze kant beginnen? Ja. Links. De oudste. vrouwtje kids, ik weet in Ljouwert. En ik zit al heel lang bij Boulevard. Heel lang. Daar gaan we het net maar Heel over hoe lang het al net is. 100. 100? Ongeveer. In de midden zit... Eva, Cinema uit Dokkum. Ja. En ik zit er nou 6, 7 jaar bij. Broekie! Zo is het. Nou ja, broekie Spruksen volgens mij. Nou, ik ben net de jongste helaas. Nee. Nee. Oh, oké. Eva, nee. Eva? Ja. Nee. Ja. Zou je niet zeggen, hè, Hans? Leuk hoor. Dank je. Graag gedaan, schat. Maar de naam is misschien ook nog wel makkelijk. Aafke Zuidersma. En ik had bijvoorbeeld helemaal de mama. En ik kom uit, ik weet nog in Koorsten-Tillen. Ja, dat is nog maar krijg. Dus dat is ja, Koorsten-Tillen. En ik zit nou Oorlier, bij Boulevard. Oorlier bij Boulevard. Ja. En dan heb ik voor het onderwerp al te pakken Boulevard. Ik mis nog de orenbandleden. We bezig. Ja, die net in. Gaan we net Die hebben nog. we niet nodig hoor nu. Je hoort net. Maar het gaat natuurlijk om Boulevard. Je bent op Paardwest. En dat een beetje ek, hè? Ja. Nee, nogal ja. Ja. Een stukje eind vlenen. Een stikje vleer. Dikke maar de reis. Maar laten we eerst beginnen. Boulevard, een prachtige band. Volgens mij een pruttig oren gezichten krijgen. Nou, in een nieuwe formatie. Maar ik best even zijn worden. En als de Facebook-site of de site benadering was, dan ben de dames wel heel erg voorop in een best een stoer tenue. Ja, heb je hem gezien? Ja, hij is super te gek. Maar, Hij is cool. Maar dat is echt het pakje wat je morgen houdt op het podium. Nou, niet elke Het is avond, meestal, maar, het is meestal wat minder. Oh, wat minder. Ja, nee. Oké, ja. Nou. Maar je bent echt in een nieuwe setting. Betekent dat Ja. ook oorprogramma, muziek? Of is dat helemaal oorprogramma heen alleen? Ja, toch wel een beetje, hè? We hadden altijd een zanger. En toen dachten we, laten we het nou eens even helemaal anders doen. 3 zangeressen. En dan moet je op zoek naar verschillende stemmen. Dat je echt 3 verschillende geluiden hebt. Dat is natuurlijk belangrijk. Ja. En, maar we spelen eigenlijk alles. En vooral stoere nummers. Lekkere, Ja. stoere nummers. Maar van heel stoer, echt naar iets heel oors in een heel oorlog. Want waar ben je best? We zijn in Mali West. Mali. En hoe Ja. kom je hem nou in Mali? Nou, dat wij doen? hebben wat connecties met wat verschillende theaterbureaus. En een daarvan die dat sinds kwart alle bandjes stuurt die naar missies staan waar Nederlandse militairen zitten door de oude wereld. Dus Irak, Afghanistan, Mali binnen, dat soort plakken. En dit keer ben we uitnodigen bij de band om naar Mali te gaan. Wat een eer, of Ja, niet? Ja. fantastisch. Wat was de eerste reactie toen je merkte dat je hem daarheen mocht? Nou, ik even van Mali. Waar leidt het ook weer precies? Ja, wist je? ja, Wist je ja, even ja. net? Google Maps er voorbij. Ja. En dan, dat is Sahara. Ze is maar, dat is wel warm, denk ik. Nou, dan Ja. is het even. En we googlen je en dan komt er een Nederlands campact in. Camp Castor heet dat daarin. Nou, en dan is je er wat plaatjes en denk je van, willen we daar wel in? Nou, eigenlijk ook wel heel spannend. Spannend, natuurlijk. ja. Nou, en vooral want vrouwtjes bang voor spin. En gezien er huge dikke spin binnen. Ja, en, echt? en chameleon. Ja, schorpioens, ja. Ja, van die mix van Oh, tussen spin en verschrikkelijk. schorpioen. Ja, En nou, echt, draag mij maar voort. monsters. Ja, Vreselijk. Dus dat soort dingen, dat is alles spannend. Hoe lang wist je het nou? En mij dat dan bekend maken worden? En hoe zit dat? nou ja, wij zoen eigenlijk al eerder in, hè. Maar door omstandigheden is dat annuleerd. Dus wij zoen eigenlijk al in februari volgens mij. Nee, mei. Mei? Ja. 4 mei. En dat is Flauwe? rond de hemelvaartperiode zoen wij eigenlijk al in. Maar er wien wat ding en we trot net trokken. Ja. En we wisten dit nou een paar weken, denk ik. We mogen het wel wat bepraten met mensen, maar Mag niet media. op social media. Maar je media... Facebook helemaal Nee. Maar je bent erin, Vlijn. Wanneer is het West? Vorige zondag zijn we teruggekomen. Dus vorige week... Waanzinnig. Oh, is nog maar correct. Woensdag. Ja. Ja. Vorige week woensdag zijn we vertrokken. En zondag, nou, rond een uur of 2 hè, waren we weer op Hollandse bodem. Ja. Wat hij hem Sean? Door zo'n lieds verslagje. Nou, Het wie echt... Zullen we in beginnen? Ja, een stukje? beginnen. Nou, we Ja, zijn eerst begin bij het vertrokken. begin. We moesten Schiphol, Parijs. Want er gaat geen rechtstreekse vlucht naar Mali. Naar de hoofdstad van Mali. Dat is Bamako, heet dat plak. Een heel grote stad. 2 miljoen inwoners. Daar ging geen rechtstreekse vlucht. Dus we moesten via Parijs.
En in Parijs stapten we in een vliegtuig naar Bamako dus. Maar het plak waar we uiteindelijk heen moesten, wie Gao. En dat is nog een binnenlandse vlucht van nog 1300 kilometer. Dus we winnen dan net. Zo. Dus toen ben we vanuit Parijs in een vliegtuig stap, maar alle zwarte meisjes. Prachtige gewaden. kleren en dingen op halen. En de wien was De enige blanke. nog een blanke meisje stapt. Super bijzonder. Ja, de eerste keer hoe het is. Wie zit nog mijn koren, hè? Ja, juist. Ja, dat is heel speciaal. En toen ben we zo aangekomen in de hoofdstad daar. Jongens, let hem al voor pas, Ja. hè? Iemand mooi daar erop zitten. Nou, dan stapt hij uit het vliegtuig op en hij krijgt een warme föhn die op die orkaan. Ja. Ja. Het weer heel apart al. En toen ben we naar een kamp gegaan daar voor 1 nacht. Transitiekamp noemen ze dat. Nou, en toen, de volgende dag. Nou, de volgende dag gingen we met dit binnenlandse vliegtuig echt een mini vliegtuig. Ik dacht, als we hier nou gaan, nou, dan gaan we ook goed, zeg Ik maar. weet er alles van. Ja. Vreselijk. Maar, nou, dat was 2,5 uur vliegen, denk ik. Ja. En we waren dik 2 uur al onderweg, dus we hoefden eigenlijk alleen de landing nog in te zetten. En toen is het vliegtuig weer omgedraaid. Wat? Terug naar Bamako. Nee. Wat dan? Ja. Het vliegtuig kon er wel landen in Gao, maar kon niet en moest terug. Het is daar natuurlijk veel te onveilig om zo'n vliegtuig te laten staan. Dus het vliegtuig moest terugvliegen. Maar er kwam zulk slecht weer aan dat dat dan niet had gekund. Zandstormen. Er zijn zandstormen Zandstormen daar, dus dan en kun je gewoon niks zien. Regenbuien. Ja, dat is vreselijk. En, Dus ze konden niet landen, dan draaien ze gewoon dus je bent om. echt terug. Ja, hè? we zijn teruggegaan. Dus weer 2 uur terug. Ja. En ze zaten weer op dat kamp, dat eerste kamp dus. Ja. In de hoofdstad daar. Maar heb je iets mee kunnen maken van dat weer dan? Ja, Nou ja, toen we terugkwamen inderdaad, toen begon het, ik denk 's avonds of zo. Oh ja, nou we hadden tussen afgesproken, er was nog een kamp naast ons met allemaal buitenlandse militairen. En toen zeiden we van nou, misschien is het dan een optie om daar toch nog te kunnen spelen. Ja. Daar waren wat apparaturen, wat boksen en wat dingen. Nou, daar moesten we het dan mee doen. Prima. djembe geregeld. Djembe geregeld, wat eigenlijk een drumstel had moeten zijn. Maar daar kwam zo'n Afrikaan met een djembe aan. Wat een drumstel moest zijn. hier is de Heel drumkit. gaaf. Ja, hier is de drumkit. Ja, want die stond in Gao natuurlijk. De echte Fantastisch. drumkit. Ja, dus wij hadden alles klaargezet, gesoundcheckt even en was klaar. En toen konden we even eten. En toen zouden we spelen s'avonds. En toen kwam er slecht weer. Nou, was Begon het weer. Dus Maar dat was de dag we daarna. konden niet hè? spelen. Daar ook niet. Voor de tweede ook keer daar weer weer niet. Ja, misschien een ingewikkeld verhaal. Ja. Nee, maar Pech hoor. jullie hebben iets met slecht weer, dat is wel duidelijk. Ja, ja. Ik weet niet wat het is. Nee. Nou ja, en de vrijdagochtend zijn wij, dat is wel heel fijn, die militairen hebben echt heel goed voor ons gezorgd. Zo. 2 militairen zijn met ons Bamako in geweest, de Ja. stad. En daar hebben we echt een rondleiding gehad door, nou ja, ik noem het maar krottenwijken voor mijn gevoel. Want het is gewoon nergens asfalt, het is gewoon echt... Ja, je weet niet wat je meemaakt. Een cultuurshock gewoon. Ja. Toen hebben we echt 3 uur wel gewoon daar doorheen gereden. En van het uitzicht genoten van Bamako. En, Jammer zag. Ja. ja, dat was geweldig. Nou ja, en 's middags zonnebaren. Niet rustig, 50 graden. Snoerheet. Ja, Veel te ja. heet. Dus wat kaarten en wat spelletjes doen. En, Ja, oude moeder. Maar wel een beetje muziek gespeeld. Beetje muziek ja, gemaakt. weet je wel toch, hè? Die avond. We zouden na de EK-opening zouden we spelen, maar toen werd het ook weer slecht weer. Dus hebben de jongens de boel weer ingepakt. Maar de Nederlandse soldaten die daar zaten, die hadden we uitgenodigd. Kom langs, gezellig, even met ons. Even gezellig een avondje. Dus die kwamen helemaal in hun mooie pakjes en helemaal opgedirkt al aan. En toen zeiden we, nou, dan gaan we toch even jammen met z'n allen. Gewoon een gitaartje Ja, erbij. wat een avontuur. Een djembe erbij gepakt. Ja, tuurlijk. Die Dan moet je hem gebruiken ook natuurlijk. Jazeker. Ja. Jeetje. Ja. Nou, en de volgende dag, de zaterdagochtend, nou, dat was het hoogtepunt. Broek? Ja, toen zijn we nog gewoon het kamp afgewandeld met een aantal militairen. En daar de bush zeg maar in, tussen aanhalingstekens. Daar waar het gewone volk woont. In een soort leemachtige gebouwtjes. Ja. En allemaal kindertjes kwamen overal vandaan. Want die zagen natuurlijk niet zo vaak witte mensen. En die komen allemaal naar je toe. En die willen op een foto en Aan een je video haar en zitten. ze voelen. En Vooral Voelen. jouw haar. het was Ja, heel speciaal. Een hele andere cultuur waar je middenin loopt. En blije kinderen, maar toch heel arm. En ze voetballen met een
stukje plastic of een oude kapotte voetbal. Doos of zo, ja. Of een stukje doos en een band waar ze mee spelen. Meer hebben ze ook niet. Dus het was echt speciaal om een keer middenin te zitten. Ja. Een realisatieshock, denk ik. Nou, dan. echt Ja. wel. Hoe je het hier hebt Ja. Ja, zeker en hoe het weten. daar is. Ja. En ook op straat, hè, daar in die hoofdstad ook. Dus geen enkele regel qua verkeer. Als een koe eerst aankomt lopen, dan heeft die voorrang. Ja. En een geit ook. En anders een brommetje of een wandelaar of iemand met een ezel. Het zit alles ging door elkaar Afgelicht heen. helemaal dubbel. Ja, Is dat zeker. echt? Toen ze dat vertelt. Is En dat toch mooi? gemoedelijk Cool, hoor. Zie je het allemaal voor je, of niet? Ja, zo was het ook. hè. Brrr, Je wist ding, niet ding, waar je ding, moest ding. kijken. Maar komt er nou een nieuwe uitnodiging? Nou, Dat weten we nog echt nog Nee, niet. maar we hebben natuurlijk wel een beetje zo van... Nou, dit moet nog wel Hey. even een keer over, hè? Nou, Ik bedoel, nou, Het dat was is een nog heel niet echt. frustrerend gevoel hoor. Dat we Ja, dat kan Maar me dat zal- wel En die voorstellen. soldaten hebben zich natuurlijk ook 1000 Ja. soldaten die daar Ja. gewoon ook 1000, weken al ja. zin in Uitkijken. hadden. Voor hun is het nog Kijken misschien nog daarnaar veel uit. rotter misschien. Nou, Die ja. baalden als een Zeker. stekker Ja. natuurlijk. Ja. Ja, dat was zonde En het voor was iedereen. het feest geweest, want het komt niet vaak voor het echt 1000 militairen op zo'n kamp. Tegelijk, hè, Nee. daar Ja, zitten. Groot. dat had gewoon één groot Ja. feest Ja. geweest. Ja. Hadden we ze geneeld, hè? Geneld. Sorry. Er wordt nog even een slokje gemaakt. Ik weet, want ik liep net naar buiten. En ik denk, ik moet even zeggen, jullie mogen nog wat drinken. Maar ja, toen waren ze net aan het... toen waren jullie iets leuks aan het doen. Ik denk, ik wil die deur dicht doen en ik ga er ik ga ervoor staan en ik ga ervoor Ik genieten. heb dit gemist, dus ik Ja, je laat me hebt nou echt wel verrassen. Ja. Ja, Ja, we Nou, moeten dat doen we. even, Doe even niet a cappella Moet dus, hè? even- ja, Dat is wat je eigenlijk wil. Ja. dat is wat jij wil. ja. Oh, Kunnen we dat zo doen? als je er dan jij toch even- bent. Wat, bij een microfoon? Wat bedoel je? Wat doe We je? hebben een toontje gemaakt even. Even een toontje. Ja? Ja. Who's gonna save the world tonight? Who's gonna bring you back to life? We're gonna make it, you and I. We're gonna save the world tonight. There was a time when I took my father's eyes. A happy home. I was a king, I had a gold throne. Those days are gone, and now the memories on the wall. I hear the sound into a places where I belong. Don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. Yeah. Oh, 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 Even uit de Losse Polswijk, hoor. Hier staat in de studio in de Westreek. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.